Hey, goedemiddag Ron. Ja, goedemiddag. Je wil Jerke. weten waar ik ben natuurlijk. Ja, nou. Nou, het regent hier. Ja, ik dacht... Het is dan niet zoveel natuurlijk. Jongen, ik dacht, is het plastic van het olieballenpakket of... Ja, je hoort wel de druppeltjes erop vallen hoor. Ja. Hey, we zijn in Dokkum op het moment. En we zijn om precies te zijn op de Rietgans. Dus niet de Rietschans, maar de Rietgans. En dan sta ik hier bij nummertje 11, dat moet ik niet wezen. Nummertje 9 moet ik niet wezen. Nummertje 5 moet ik wezen namelijk. En we zijn onderweg. En ik ben blij als ik binnen ben, dat kan ik je vertellen. Het regent. Nou, ik zie al een meneer zitten. Zit daar vrolijk het krantje te lezen, zo te zien. Ik ga even bellen. Spannend. Dus Het zijn van die belletjes, die hoor je dan niet overgaan. Hè? Dan zit je altijd een beetje te wachten van, nou, zal die het doen, zal die het niet doen? net iedereen had natuurlijk zo'n mooie ouderwetse doorklappers afgelopen week. Ja. Goeiedag. Ik kom voor uw man. Ja, we mogen naar binnen toe. Nou, ook Dokkum is gasvrij, dat blijkt maar weer. Nou, Ron. De meneer ligt op bed. Ja. Ik kom voor u. Oh, u dacht voor uw vrouw. Oh, dan moet u dat toch eens uitleggen hoe dat zit. Nou ja, ik heb last van een hernia en nou, mijn vrouw zorgt nog wel goed voor me. Dus ik zag die actie, ik denk ik zal eens proberen of dat lukken wil. Dus dat doen we. Het is eigenlijk meer een bedankje voor mijn vrouw. U hoort het. U dacht dat ik voor uw man kwam, hè? Ja. Ja, maar zo werkt dat bij ons. We maken er altijd een grapje van, hè? Nou, hartstikke leuk. Geweldig. Super. Lief. Ja. Ik zou hem een pakketje geven. Zometeen ook wel. Ja. Hey, namens bakkerij Eddie de Jong, hier uit Dokkum en Westeree natuurlijk. Paradise FM en RTV NOF, want uw man heeft gewoon een mailtje naar ons gestuurd. Maar ik denk, ja, we pakken het zo aan. Dat klinkt altijd weer wat leuker op de radio natuurlijk. Nou, wat leuk. Een beetje all you need is love effect krijg je dan. Inderdaad. Ja. We hebben alleen die bus niet bij ons. Ook geen familie uit Australië of zo. Dat is er ook allemaal niet bij. Heeft u ook niet? Nee, nou dan komt dat in ieder geval goed uit. Nou, u verzorgt hem geweldig, hebben we begrepen. Hij ligt met een hernia. Is er enige kans op spoedig herstel? Nou, spoedig? Nou, dat niet. Dus we moeten gewoon geduld hebben. Nou ja, ik zou beginnen te kauwen. Heerlijk. Hè? Lekker. Nou ga ik aan Ron vragen. Ron de V, dat is de DJ die op het moment, de DJ van dienst zeg maar, die de plaatjes draait. Zou hij voor u een plaatje kunnen draaien? Nou, ik zou het zo gauw niet weten. Ga ik het aan uw man vragen? Misschien weet hij wel wat. Hij is tenslotte degene die het op heeft gegeven. Dus hè? Gaan we hem ook nog een klein beetje vertroetelen. Nou, dan mag dat wel Claudia de Brij. Met Mag ik bij je zijn. Dat is wel een mooie nummer. Zo. Hij is er al op. Ja. Speciaal voor u.